Wil jij toch nog even een aantal groenten zaaien in de maand juli en ben je op zoek naar tips en ideeën voor wat je kunt zaaien deze maand? Nou, ik heb er 5 voor je die ik sowieso ga zaaien en ik vertel je ook meteen waarom. Hallo allemaal en leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van De Moesketier. Ik ben Michael en zoals ik al een beetje vertelde, wil ik jou vandaag laten zien welke groenten of top 5 groenten ik ga zaaien in de maand juli. Mocht jij na het zien van de top 5 geïnspireerd zijn om meer te zaaien, kijk dan voor een completere lijst van zowel het zaaien van bloemen als groenten beneden hier in de beschrijving. Nou, laten we snel naar de eerste groente van deze maand gaan. En dat is de winterradijs. De herfst-winterblauwe radijs heeft een verrassende paarsblauwe huid. Het fritvlees is wit, zacht en licht pikant, waardoor het perfect is in salades of gewoon met een beetje zout geraspt. Je kunt hem natuurlijk ook doen in remoulade of gemengde salades. De herfst-winterblauwe radijs is een winterradijs die direct kan worden gegeten of in de koelkast kan worden bewaard. En zo ook trouwens de radijs viola. Het zaaien doe je van juni tot september in rijen van ongeveer 35 tot 30 centimeter afstand in losse en rijke grond op een zonnige plek. En je dunt ongeveer uit met een centimeter tussen de radijsjes. En nou is het natuurlijk ook belangrijk om tijdig het onkruid te verwijderen en regelmatig water te geven om te voorkomen dat radijsjes stekelig worden of stoppen met groeien. Het oogsten vindt gewoonlijk plaats in oktober tot december. Laat de radijsjes niet te groot worden. Het is beter ze wat kleiner te oogsten, dan zijn ze net wat lekkerder. En denk eraan dat je ook radijssoep kunt maken van de toppen. Nou, op nummer 2 staat venkel. Venkel kun je zaaien in de vroege lente, april, mei of juli tot augustus. En deze Florence is eigenlijk meer voor de om ze later te zaaien. De zaai direct in de volle grond op een zonnige plek met goed doorlatende grond. Venkel heeft ongeveer 90 dagen nodig om volledig te groeien. Oogsten doe je wanneer de knollen goed gevormd zijn. Meestal in de herfst, oktober zeg maar, als je ze in de zomer gezaaid hebt. Snijd de knollen net boven de wortel af en gebruik de bladeren en natuurlijk zaden ook in de keuken. Nou, hij is al een paar keer langsgekomen dit jaar en dan heb ik het natuurlijk over de sla. Het is een snel groeiend gewas dat je continu kan blijven zaaien voor een doorlopende oogst. In juli kun je kiezen voor hittebestendige variëteiten die goed gedijen in de warme zomertemperaturen. Zaai ze het liefst in de halfschaduw om te voorkomen dat ze te snel doorschieten. Ik heb hier bijvoorbeeld Kragner Sonner. Ik heb ook meegenomen Great Lakes 118. En de rode Grenoblaze heb ik ook eigenlijk best veel succes mee, tot nu toe met de warmere temperatuur. Ik probeer om de paar weken 4 tot 8 plantjes voor te zaaien om er zo eigenlijk voor te zorgen dat ik bijna het hele jaar sla in de moestuin of in de kas heb staan. En zodra ik zie dat de sla die ik heb oud wordt of doorschiet, of er lege plekjes ontstaan ergens anders in de tuin door het oogsten van andere planten, dan plant ik daar eigenlijk een nieuw slaplantje voor in de plaats. Dus ja, dat is wat ik jou kan aanraden om ook te doen. Dan op nummer 4, Nieuw-Zeelandse spinazie. Spinazie is een veelzijdige groente die je gemakkelijk in juli kunt zaaien. Kies wel voor rassen die goed tegen de warmte kunnen, zoals bijvoorbeeld de Nieuw-Zeelandse spinazie. Spinazie heeft een rijke vochtige grond nodig en groeit het beste in halfschaduw. Het kan snel worden geoogst en is een geweldige aanvulling op veel gerechten. Dan als laatste winterwortelen. Ik kon helaas de winterwortels niet vinden, alleen de zomerwortels, maar je snapt wat ik bedoel. Wortelen zijn natuurlijk perfect om in juli te zaaien, vooral de snellere korte variëteiten. Ze hebben ook weer losse en doorlatende grond nodig om goed te groeien. Zaai de zaden niet te dik, eventueel mengen met zand om ze wat dunner uit te zaaien. En bedek ze lichtjes met aarde. Zorg ervoor dat de grond vochtig blijft, vooral in de eerste 2 weken om gelijkmatige ontkieming te bevorderen. Je kunt de plank- of kartonmethode gebruiken om ze in deze periode goed te laten groeien en te ontkiemen. Nou is het erg nat geweest, maar stel het wordt nou wat droger, dan wat je kunt doen is om te voorkomen dat de zaadjes snel uitdrogen, is door er een plank op te leggen nadat je ze gezaaid hebt. En dat houdt eigenlijk de bovenste grondlaag onder de plank of het stuk karton vochtig.
Richting de 14 dagen is het wel belangrijk om dagelijks even te kijken of de worteltjes aan het ontkiemen zijn. Zodra je de eerste plantjes ziet, haal je de plank weg. En daarna is het sowieso belangrijk om de eerste paar dagen wat extra te letten op die vochtigheid. Nou, dat was hem al, de top 5 groenten om te zaaien in juli. Mocht jij wat aan de tips gehad hebben, zou ik het leuk vinden als je de video wilt liken en overweegt te abonneren. Dat helpt tevens onze mede-moestuiniers en het kanaal groeien, waardoor we nog meer mensen kunnen inspireren en helpen. Heb jij nou nog tips, suggesties, vragen of opmerkingen? Laat ze dan natuurlijk achter in de comments. En dan wil ik jou danken voor het kijken en hoop ik je weer te zien bij een nieuwe aflevering van de Moesketier natuurlijk. Ik zou zeggen, tot dan. Doeg!